Wat zal dit lekker springen. Hij hoeft niks meer, maar hij wil het secondsrecord. Let op me. Ja. Bart Helmholtz nog 1 keer knallen. En het loopt natuurlijk lekker, want je zou springen kunnen. En daar komt de rooie. De 21 meter. Ja! Onvoorstelbaar! Vierlepper Bart Helmholtz uit Burgum is in Weesum Friesk kampioen geworden. Hij deed dat met een historische finale sprong van 21 meter en 42 centimeter. Nog neer water in Friesland Safier sprong. Het record van Helmholtz stiet op 21 meter en 54 centimeter, maar dat sprong hij boeten de provincie. Bart Helmholtz oer zijn titel en de laatste sprong. Ja, dit gaat nergens goed. Als zulke afstanden, de laatste, zijn Arend zijn de laatste alles of niks. En tenminste, als ik hem ha, dan doe ik alles of niks. En dan zet hem op scherp. En dan komt eigenlijk mijn zo'n sprong nog in tweede afstand eer. Ja, dat is toch onvoorstelbaar. De Hudewien spelen de leppers wel wat parten, maar het bleu droeg. Voor Bart Helmholtz wie er ook nog eens zijn tweede zilveren polske. Dit als verdienste van 2 keer Friesk kampioen op Riegen. Ja, dat is fantastisch natuurlijk. Ik ben altijd op zoek naar rietjes en records. Dus ja, fantastisch. Bij de jongens gaat de titel naar Jan Tere Nauta en bij de junioren wie Age Hulder de beste. Bij de vrouwen gaat de titel naar Marit van der Wal. Gewoon een mooi man om te kijken. Klaus nog een mooier afstand, dat hier ik nog wel in zitten. Maar het Friese record is al binnen. Dus dat met er nog maar even beter hier. Mooi mijn naam neemt dat. Ja, het is een 4 beste sprong. Ik ging net toch dat genoeg zou zijn, maar het wie uiteindelijk toch wel genoeg.